Een beetje dubbel. Het is eigenlijk wel heel schande. We gaan een heel gezellig toernooi voor de boeg. Een slottoernooi met alle leden en alle oud-leden. Nou ja, dat maakt het wel weer gezellig. En als je de oude bekend is, al even een beetje. Alleen ja, eigenlijk wel een beetje schande. Want ja, het is gebeurd met de badminton. De laatste ploem bij badmintonvereniging Het Ploemke in Waterswaard is Slijm. Na haast 30 jaar, duizenden wedstrijden en tig gezellige jongen is het oer voor de vereniging. Kijpe Gros is al meer dan 24 jaar lid en maakt het hem klaar voor het allerlaatste slottoernooi. Baal je ervan? Ja, eigenlijk wel iets beetje. Dat wel, maar ja, aan de andere kant, het is exact wat het is. En we hebben met z'n allen proberen na de corona op. En ja, dat in het slagen met z'n allen. En dan, dan ga je het een ander seizoen proberen. En dan weet iedereen het echt wel. Dan is het duidelijk en dan houdt het op. Mooi, jongens. Yes. Ja, Freddy weer een uitje, hè? Ja, even alle kweer van jou slaan. Nou ja, ik zit zelf in het bureau, leven een vervelende klant die even een ijsje en het is ideaal. Ja, prachtig. Zo, net één hoeven niet verliezen. En nou ja, mijn dochter speelt mij, nou ja, dan weet thuis al van, ik ben jong net je. Nee, dus wat altijd belangrijk, je krijgen, je spanning en hij dat nog een glasje bier erbij en jongen, dat je, ja, weer mooi. Ook de voorzitter van de badmintonvereniging had een dubbel gevoel over de laatste keer, maar het wie net langer houdbaar. Aan de ene kant jammer, aan de andere kant zo kijk Rom op een hele mooie tiert bij de vereniging. Het had u een soort gebracht, het had voor de meesten altijd lekker Freddy United hier even zitten, voor de gezelligheid. Dus dit weer een sociaal ontmoetingsplak. Dus dat zie ik wel missen. Alleen ja, je vind ik wel iets zoals de vriendplak. Je zag het wel omkomen, hè. We hebben natuurlijk een appgroep en Fred Midjes of Freddy United waren er al insteld van waar binnen de room. Nou, dan weet Tomke omheen of Tomke naar beneden. Dan vaak in de te volle Tomkes naar beneden. Nou ja, dat betekent dat er gewoon te weinig winnen. En dan als het een paar keer op een Freddy United teruggeeft, ja, dan zorg je dat degene die misschien nog wel gemotiveerd ben, ja, dan zakken de motivatieplastic wordt in de bekende school. Ja. Maar of het een afskier voor altijd is, dat bloot nog even in het midden. Nou ja, we hadden alle gewoon één keer hier bijvoorbeeld met z'n allen even de badminton. Dat zei van hey, even wat organiseren, op app zetten en dan gooi je een slottoernooi is nou gooi je één keer per jaar horen. Dat is iets.